Vrijdag bezocht SP-Kamerlid Bart van Kent Casterij. Waarom bent u hier te gast vandaag? Nou, op heel veel plekken in Nederland worden grootschalige projecten voorbereid waar arbeidsmigranten moeten worden gehuisvest. Heel veel bewoners maken zich daar zorgen over, terecht. Als u om u heen kijkt, er is geen winkel, er is geen arts, er is helemaal niks. Er staan ook geen lantaarnpalen hier in de wijde omtrek, dus mensen gaan logischerwijs na hun werk de straat op, vertier zoeken naar een winkel om een boodschapje te doen. En moeten daarbij heel veel afstanden lopen in het donker met alle gevaar voor henzelf, maar ook voor ons. Het geeft voor ons als buurt toch ook wel de nodige overlast. Denk aan heel veel afval in de bermen, maar ook bij de locaties die nu al er zijn. Hè, want we hebben daar een locatie zitten en achter ons schuin een grote locatie zitten met ook veel migranten. Openlijke prostitutie is niet vreemd. Plus het feit dat je hier in Casterij alleen al, dan praat je op een dorpskern van 850 inwoners. Inclusief hier het buitengebied waar we hier dus zijn. En als je daar gaat kijken, ik heb het geïnventariseerd, al meer dan 20 locaties hebt waar al arbeidsmigranten wonen. En daar praat je al meer dan 1000 arbeidsmigranten. Dus er zijn al meer arbeidsmigranten hier woonachtig in dit buitengebied, de Casterij, zeg maar, als dat de eigenlijk inwoners van het dorp zelf zijn. Nou, dat is gewoon een belasting op deze dorpkern dat gewoon veel te hoog is. Dus daar is ook geen draagvlak voor. U heeft een motie ingediend in de Tweede Kamer om de grootschalige huisvesting van arbeidsmigranten te stoppen. Wat is uw bezwaar daartegen? Nou, we vinden het niet menswaardig om aan randen van bedrijventerreinen of in het buitengebied zoals hier, om daar op zo'n grote schaal arbeidsmigranten te huisvesten, terwijl er helemaal geen voorzieningen zijn. Om ze daar echt een beetje als een soort intensieve menshouderij, hutje-mutje bovenop elkaar gepakt, op dat soort plekken te huisvesten. Er is niets te doen. Vaak worden het hele slechte huisvestingslocaties, waarbij bijvoorbeeld 2 mensen op een slaapkamer gaan slapen. Dat dreigt hier ook te gaan gebeuren. Dat moet stoppen. Er zijn al veel te veel arbeidsmigranten in Nederland en daarom heeft de SP inderdaad het voorstel gedaan om een streep te zetten door dit soort grootschalige huisvestingslocaties. Het is heel slecht voor de arbeidsmigranten om op zo'n nare manier gehuisvest te worden. Maar het is ook heel slecht voor de gemeenschappen, voor de wijken, voor de dorpen, voor het buitengebied. Omdat er de capaciteit er niet is voor de handhaving. De politiecapaciteit is er niet, de huisartsen zijn er niet. Kortom, de omgeving kan dat absoluut niet dragen en niet aan. En je krijgt een soort apartlevingen, een soort parallele samenlevingjes waar die arbeidsmigranten dan worden gehuisvest. En dat is zeer onwenselijk. Momenteel is het zo dat er in het buitengebied maximaal 400 arbeidsmigranten mogen wonen in een straal van 2,5 kilometer. Dinsdag besluit de gemeenteraad of die regel blijft bestaan. Zoals het er nu naar uitziet lijkt dat om te spannen, zeg maar, of dat wordt weggestemd, ja of nee. En als dat wel wordt weggestemd, ja, dan weten wij eigenlijk wel zeker dat er niet 124 mensen hier komen te wonen, maar misschien wel eens die 400. Omdat dan elke grens, elke beperking wordt opgeheven op zo'n moment. Voelden jullie je gehoord door de gemeente? Nee, eigenlijk niet. Totaal niet. Economisch belang staat echt voorop als het gaat om dit verhaal. En wij als bewoners doen er gewoon eigenlijk niet toe. Zo voelt het. En dat is ook te zien in de grote aantallen van mensen die er aanwezig zijn en die echt tegen het plan zijn. En dat zegt denk ik genoeg.